Je hebt rattenkoppen gegeten, kokoswormen gegeten. Kut, ik was zo dichtbij. Helemaal paars met de rode bulten en alles. Het was meer een leuk zelfmoordeiland. De tea. Ik heb gewoon een piep in mijn oren. Jij bent toch die meid van Stuk TV? Ik heb nog steeds een litteken. Waar? Zou jij op een vrouw kunnen vallen? Yo, let's kijken naar een nieuwe video. Ik ben Bradley Bravert en als je dat nog niet weet, dan weet je dat nu. Oh my god, jongens, ik ga vandaag mijn allereerste mukbang filmen. Ik heb het nog nooit gedaan en ik heb geen idee hoe het echt werkt. Maar ik heb wel twee leuke gasten die ik dat ga doen. En dat zijn Laurie en Do. Food! We hebben echt letterlijk 3 pizza's. We are fat. En wijn. En wijn. Fucking mukbang. Ik kan het niet wachten om te eten, jongens. Wat is de bedoeling van een mukbang? Ja, een mukbang is in Japan of in China is dat soort van populair geworden. En dan ga je eigenlijk gewoon letterlijk eten. Oké. Dat is het enige. Dat kan ik wel. Dat kan ik eten ook wel. En een beetje lullen, praten. Moet die voller? Nee, ik doe zo wel. Beginnen was beetje, zo. Beetje fancy, beetje classy. En wat hebben we voor pizza's gehaald, Laurie? Mozzarella. 4 kazen en fundi. En allemaal vegetarisch. Nou, cheers. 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 Jongens, het is eten na expeditie. Wow. Hoe lang is het nu geleden? Expeditie Robinson? Heel lang. Juli. Voor de mensen die niet weten, als je geen tv kijkt. Deze twee meiden hebben meegedaan met expeditie Robinson. Ik ken Laurie al best wel lang. 3 jaar? 4 jaar? Yeah. Dat is echt al lang. Met Do heb ik het gevoel dat we elkaar al heel lang kennen. Ja, heel we kennen elkaar nog maar een maandje of 2. Ja, maar eigenlijk officieel hebben we elkaar pas ontmoet. Voor 2 weken terug. Maar het voelt inderdaad alsof we elkaar al langer kennen. Zo cheesy. Ja, maar het is wel zo. Snap je hem? Cheesy. Oh, cheesy. Yes. Sorry. Heerlijk. Trim bang. Maar het was in juni dus. Juni, juli. Begin juni. Begin juli tot eind juni? Juli. Half juli. Juni, juli waren dat. Ja, 9 juni tot 14 juli. Als je dat nog weet. Ik wist niet dat ze meedeed. Maar wist je wel van de aanmelding natuurlijk? Ja, dat wel. Ik weet ook, ik heb haar echt een soort van... Heb je haar geholpen? Heel erg. Ja. Ja, heel erg. Bradley heeft me heel goed geholpen. En Emma ook heel veel. Ja. Maar ik gun het je ook echt super. Ik dacht, oh my god, het moet wel lukken. En je had best wel een origineel filmpje, hè? Ja, vind ik ook. Je had ze alle 7 meegedaan, hè? Maar was je bij de 7e dat hij dan doorkwam? Nee, ik wist al heel gauw dat ik het niet met stemmen zou gaan halen. Dus ik ben gewoon op originaliteit gegaan. Ik heb ze alle 7 gemaakt en toen werd ik door de productie gebeld dat ik wel mocht komen. Niet op stemmen, maar gewoon door de productie. Dus ja, want het ging er 49 door de stemmen en 51 door de productie. Ik en Robin waren de enige die door stemmen door waren. Mm-hmm. De rest is allemaal gewoon een verhaal. Mm-hmm. Ja. Ja, verhaal en originaliteit. Ja. Oh, dat is wel beter. Oh, ik dacht echt dat alleen maar die 7 zouden zijn en dat ze op basis daarvan... Nee. Zou jij mee kunnen doen met Expeditie Robinson? Nou, ik heb altijd gezegd dat ik het zou doen. Toen had ik een periode dat ik dacht, nee, dat is niks voor mij. Maar nu ik die verhalen van jou hoor, denk ik, oeh, ik ben heel benieuwd tot waar je kan gaan. Mm-hmm. Ik zou bijvoorbeeld die eetproef die jij gedaan hebt. Oh my god, deze meid heeft letterlijk, wat heb je gegeten ook alweer? Ik heb rattenkoppen gegeten, kokoswormen gegeten, varkenshersenen. Nou, bij die kokoswormen, jongen. Ik zat al te kokken voor die tv. Het idee... Ja, je krijgt het van tevoren te horen. Ja, je moet die kop eraf bijten, want hij kan je gewoon bijten. Oh my god. Ja. Maar die zijn goor, jongen. Die zijn taai. Die kun je ook gewoon niet doorslikken in één keer. Maar wat smaakt het naar? Ja, niet. Het is gewoon vies. Het is gewoon echt smerig. Ik vond die kokoswormen echt niet lekker. En die, nee, die rattenkoppen wel. De rattenkoppen dacht ik echt gewoon aan een kippenbot, zou ik maar zeggen. Maar echt, dat gaat... Maar je eet ook die botten op. Ja, maar het past ook net in je mond. Andere seizoenen was het echt gewoon teams tegen elkaar. Ja. Dat iedereen dus minimaal 1 keer iets moet eten. Ja, precies. Er waren allemaal vieze dingen. En dat was 1 hamburger. Maar die jongen die was zo helemaal mindfucked dat hij dacht dat er iets in zat. Dat hij gewoon een echte hamburger kreeg gewoon niet weg. Nee, super mindfucked. En dat kokhalzen, helemaal overspannen. Ja, het is echt 1 grote mindfuck. Kut. Hoe ver is het aan? Maar dat zou dus niet kunnen. Maar heb je nog ook niet een proef gehad? Die andere edities had gezien, dat je dacht, ik hoop echt dat er zoiets kwam, maar dat het er niet kwam. Mm. Ja, op zich, de evenwichtsproef, die was er sowieso al bij. Ja. Want ik hoopte heel erg inderdaad op zo'n eetproef, waar je dan aan een rad moest draaien of dat je bepaalde punten had. En dat je dan op basis daarvan dus iets kon uitkiezen wat je dan moest eten. Ja, precies. Maar ik vond onze proeven sowieso niet heel erg spectaculair dit seizoen. Ik ook niet.
Ik vond wel de finale proef en de halve finale proef vond ik wel spectaculair. Die finale proef die was echt intens. Oké, weet je, het was voornamelijk intens. Misschien niet zo. Ja, de finale proef vond ik wel echt spectaculair. Ja, de finale om dat te doen. Maar de halve finale was wel heel intens. Die laatste. Ik vond de eerste super zwaar. Ik vond wel een beetje hoe ze het hebben gedaan eigenlijk qua halve finale proef vond ik eigenlijk niet helemaal eerlijk. Hoe bedoel je? Het zijn twee uithoudingsproeven. Het is toch wel mannelijke tegen mannelijke kracht tegen vrouwelijke kracht. Ja. Op een of andere manier. Ja, maar dat, ja. Tenminste, dat is waar heel veel mensen naar mij mee. Die kwamen naar mij toe met dat probleem. Dat ze zeiden van, dat is toch niet eerlijk? Waarop ik eerst antwoordde, ja, maar dat valt wel mee. Maar als ik er nu over nadenk. Ik vond dit proef met die plankjes heel leuk. Met die schommel, zeg je die plankjes moet maken. Oh, verschrikkelijk. Ja, maar die was wel heel leuk. Dat leek me echt een leuke proef. Maar ik voelde me dus echt heel slecht die dag. Wij eigenlijk allemaal. Want we hadden net die samensmelding gehad. Nou, toen hebben we gevreten voor het leven. Ja, we hadden dat diner gehad. Ze het allemaal schijnt. Ja. Iedereen was echt gewoon bang als ze te veel kracht zouden zetten. Dat ze gewoon allemaal aan het diarree zouden zijn. Lekkere verhalen ook. Mm, lekker bij het eten. Cheers. Mm. Ja, dat was een leuke proef. Toen werd ze eerste. Ja. Toen werd je eerste inderdaad. Ja. Dat je het ook soms niet ziet. Dan zit je echt voor die tv. Dit is gewoon dat. Doe gewoon dat zo. Ja. En dan denk je, waarschijnlijk als je er zelf bent. Dan... Heel anders. Ja, maar ik puzzelen ben ik gewoon goed in. Knopen ben ik goed in. En sowieso was ik gewoon fucking pissed. Daar was ik zo trots op je. Dat je die knoop in één keer had. Ja. Ik en Jan waren echt king knopers, zeg maar. We waren echt gewoon super goed in knopen. Maar ik was sowieso, moet ik wel zeggen, bij de finale was ik best wel een beetje jaloers hoor. Op Do. En op Steven, op Greg en Jan. Dat ik echt dacht van, kut. Ik was zo dichtbij. Mm-hmm. Echt van, oh my god. En dat had ik me nooit echt beseft tot ik de aflevering een paar keer had gezien van de halve finale. En toen ik die Ziggo Dome zag, dacht ik echt, oh, ik had gewoon bijna in die finale gestaan. En dat is dan wel even zuur. Maar op dat moment zelf denk je, oh yes, ik mag naar huis, doei. Maar stiekem had ik ook graag een terugblik gehad op hoe het verblijf op het eiland was. Om andere beelden te hebben gezien. Dat heb je niet gehad natuurlijk. Dat heb ik niet gehad. Ja, dat was en dat is toch wel een soort van afsluiting die wij niet hebben gehad. En dat had ik toch stiekem wel graag gehad. En na elke aflevering komt er een eilandpraat aflevering, voor de mensen die het weten. En dan wordt er gewoon verteld over wat er allemaal gebeurd is op het eiland, die hele avontuur. Ja. En ik merkte bij sommigen, bij Gwenda, een van de kandidaten, dat ze eerst heel slecht in beeld werd gebracht. Ja. Maar na die aflevering van eilandpraat, dat ze in één keer veel positiever. Maar ik had wel verwacht dat ze dan nog iets op Instagram of zo iets zouden maken. Ik hoop van Jan heel veel. Ja, helemaal niks van ons. Op zich snap ik wel, maar vind ik op zich ook wel weer jammer. Want ik weet nog wel dat wij na afloop stonden ik en Gregory nog achter de poortjes. Maar ik ben uiteindelijk wel met de camera nog de codes in gaan vullen. Dus ik ben nog wel gaan kijken of de cijfers die ik had gedaan klopten. En? Klopten. Oh. Heel pijnlijk. Ah! Ja. Balen. Wat ook wel een heel mooi moment was toen Jan eindelijk gewonnen had. Is dat ik uiteindelijk, dus ook niet gefilmd. En ik til Jan op en ik begin met Jan te springen. En we vallen eigenlijk op de grond omdat er een gat in het zand zit. En we liggen gewoon op de grond te lachen omdat het gewoon over is. En het was zo'n mooi moment. Maar dat zijn dingetjes die je dan niet ziet. En dat is wel jammer. Ja. Naast dat je natuurlijk allebei een proef hebben gewonnen. Very proud of you. Thank you. Wat jullie echt je hoogtepunt van de expeditie? Mijn hoogtepunt is het feit dat ik de mensen, dat ik echt een familie heb gemaakt daar. Dat wij als mensen bij elkaar zijn gekomen, dat wij zo open. Onbekenden alleen? Ja, de onbekenden zijn echt familie geworden. Dus we zijn echt heel open naar elkaar geworden en we hebben samen hele mooie momenten beleefd. En, zou maar zeggen, dat familiegevoel. Ik denk dat dat wel echt iets is wat ik gewonnen heb door Expeditie Robinson. Cute. Oh. En jij, Laurie? Well, thanks for asking, Bradley. Dat ze zoveel is afgevallen en dat ik het eindelijk nodig had. Spill the wine, sis. Do you want some more wine? Yes, please. Come on, skank it in. Skank it in for me, little skank. Huppatee. Huppatee. Over wijn gesproken, zometeen nog even iets anders over wijn. Maar is jouw antwoord? Weet ik niet. Je hebt ook helemaal geen stemmen tegen gehad, toch? Dat lijkt me ook heel goed voor je egootje. Ja, dat wel. Maar aan de ene kant best wel kut. Want mensen zien je dus totaal niet als bedreiging. Maar aan de andere kant heb ik het wel zo ver gespeeld. Dat ik dus nog nooit één stem tegen me heb gehad. En het wel gewoon allemaal ging zoals ik verwacht had. Totdat Steven natuurlijk op Robin ging stemmen. Dat had ik niet helemaal uitgepland. Maar voor de rest hadden we allemaal, zoals het afgesprokenskampen bekend. Klopt. Het is helemaal zo uitgevoerd. Dus dat is wel, dat voelt dan toch wel lekker. Ja, dat is natuurlijk heel vaak op andere eilanden. Ja, Donnie was toch wel winnaar. Acht dagen gewoon weg. Het eerste wat Jan zei,
meid, je bent wel afgevallen. Ja, ja, dat was niet, maar dat waren de heftigste 8 dagen. Dat is echt heel slecht voor mij geweest mentaal. En Robin, die was ook 8 dagen weg dan? Ja, nee, 7. Maar die was dat zag je ook als een bar. Ja, waar, mentaal is dat echt, Vinders Island is niet goed voor je. Maar ik ben er dus 1 avondje geweest, blessed. Ja. Maar, kussen gestolen. Ja, kussen gestolen. Alles gejat wat ik kon vinden. Maar ik zei ook tegen Doe, ik zeg nou echt respect dat je het hier zo lang hebt uitgehouden. Want het was er echt verschrikkelijk. De hele nare vibe. Het was echt, het was meer zelfmoordeiland. Suicide. Hannah Baker. Hannah Baker, thank you. Ik vind dat wel echt heel wit gekleed trouwens. Ja. Dus echt, ik ben letterlijk één met de bank. Ik heb een broek aan die echt deze bank gewoon is. En het is allemaal lekker wit. Plain white tees. Yes. Maar over wijn gesproken jongens. Wijn. Het is 2019. Cheers. We horen allemaal gekreun in een huis. Ja, wel. Hallo? Hallo. 2019. Lekker cliché. Hebben we een goede voornemen van 2019? Ik doe er eigenlijk nooit aan eigenlijk. Ik doe ook niet aan goed, niet meer. Ik wel. Ik wil fit girl worden. Terug fit girl. Succes met je pizza. Ja, ja, dit was een goed begin. Ja, ik zou gezond eten en niet drinken. Het was koud ondertussen. En wel lekker. That's it. Leuk. Wat wil je later worden? Fit girl. Fit girl of de fijne trainster. Nee, één van de twee. Wat ben jij vroeger geworden? Oh, dat heb ik ook nog gewild. Ik ook, dolfijnen trainer. Dolfijnen trainster. Ik had vroeger echt een dolfijnenkamer gewoon. Ik was in Curaçao en ik was zo jaloers dat die mensen dat daar konden doen. Dus ik wilde het gewoon zo graag daar naartoe. Ik wilde eigenlijk dierenarts worden. En dan wilde ik mijn stage daar gaan lopen. Het was echt concreet bijna. Toen ik had de connecties gemaakt en dan ga ik er trainen op stage. Precies. Ik wilde gewoon een dolfijn in de tuin. Wat voor cijfer geef je deze? Ja, dat was wel iets beter. Dus een 4? Nee, een 2. Oh, jezus. Sorry, je zit wel naast de boer. Naast allebei, jongen. Zij, als jij boer laat, dan laat ze... Wat doe je weer? Als ik nies, moet ik boer laten. Nies. Oh ja, dat was het. Andersom. Ik dacht, boer laat dan niezen. Maar Doe? Holy shit, jongen. Het volume wat Doe bereikt met haar boeren is niet normaal. Ooit ga jullie dat horen. Ooit. Nou, drink even die wijn achter in één keer. Atten. Geef een bier en dan gaat het echt helemaal naar de tyfus. Ook de dolfijnentrainer. Oh ja. Dolfijnentrainer, dierenarts. Ja, acteur. En toen werd ik meester. Ook leuk. Ik voel me echt obese. Hoezo? Hallo. Nee, ik heb van dat bordje ik heb overal alles gegeten, hè? Dit gaat kotsen. Maar ik vind nu een beetje naar met ze koud zijn. Dus ik wacht. Het is echt lekker. Dus je wacht nog even tot ze nog kouder zijn. Ik wacht. Ik zeg gewoon, ik heb gewoon geen zin meer, ik drink gewoon wijn. Weet je, ik vind het zo zonde om te laten liggen. Dat is echt, ik eet alles, maakt niet uit wat het is. Al lijkt me die proeven wel echt leuk. Ja, superleuk. Ik hou ervan. Ben je gevallen ooit, echt hard? Zo vaak. Zo vaak. Echt? Zo vaak. Je moet de ene keer met je tas. Oh. Nou, we hadden dus... Het handje gaat al zo. Hier komt dit team. We hadden de hele dag regen gehad. Dus we hebben echt ons best gedaan om onze tassen droog te houden. En we zitten op de boot. Onder mijn poncho zit mijn jas. Of zit mijn tas. En ik haal mijn. We moeten van de boot af. Dus ik haal mijn tas onder mijn poncho vandaan. Doe hem over mijn schouder. En ik spring van die boot af. En mijn tas valt gewoon in het water. Alles zeiknat. En ik dacht echt: hoe dan? Hoe dan? Maar je kan je echt niet voorstellen hoe erg je dan suicidaal wordt. Want het is, je doet zo je best. Die tassen waren niet waterdicht. Vraag me niet die poncho is ook niet waterdicht. Ook niet. En je doet zo je best om gewoon iets van droge spullen te hebben. En dan flikkert je tas in het zoute water. En het was zo koud. Ik had het echt gewoon koud. Het was echt nat. Man, dat was echt de meeste rotte avond ever. Maar ik vind het wel grappig. Want jij bent echt gewoon geprofileerd op tv als de onhandige domme kut die met... dingetjes mee doet en echt een dire bitch is, maar wel leuke zwarte humor heeft. En jij als de iemand die niet onhandig was. Nee, maar dat is echt puur die focus. Als ik me focus, dan gaat alles goed. Maar op het moment dat ik me niet focus, dan gaat alles fout. Ik heb echt 10.000 keer mijn kop gestoten. Ik ben aangevallen door een kwal. Mijn vinger kwam echt? Ja. Mijn vinger kwam tussen het rat te zitten. Ik heb mijn vingers zwaar gekneusd gehad. In de halve finale aflevering zit ik zo en ik zie mijn vingers 2 keer zo dik. Ik denk... Ja, ik heb me verbrand. Ik heb, het gaat door en door en door. Maar kwallenbeet, maar een intense kwallenbeet. Ja, echt? Ik heb nog steeds een litteken. Waar? Een van de eerste dagen ook, toch? Dit? Oh my god. Echt gewoon een soort van tentakel. Die zo, ketesters. Ja, maar echt, het was na de eerste proef. En ik stapte het water in en ik had meteen zo'n kwallenbeet. En het was echt meteen aan het branden en het doen. En toen... Moest je overheen plassen? Nee, we hadden azijn. Oh. En toen moest ik de tentakels vanaf schrapen en helemaal paars met rode bulten en alles en dat heeft... De tea, what you don't know.
Na het, toen ik terugkwam van de expeditie, kriebelde het nog steeds. En nu heb ik een heel lelijk litteken. En jij? Heb jij niks alleen verbrand volgens mij? Oh, ik heb echt zoveel littekens. Muggenbulten. Mijn hele benen. Ik heb echt de neiging om dat koude stuk pizza te eten. Schat, eet het. Doe het. Dit is nu jouw eetproef. Eet dit koude stukje met schimmelkaas op. Ga ervoor. In een half minuut. Kom op, daar gaat hij. Dominique. Ik denk dat het kan hoor. Alle animaten die erin zitten. En kom op, je kan het. Stop het. Deze meid gaat ervoor. Ja, maar heb je er echt zo fanatiek ook alles naar binnen gewerkt? Ja, ja, ze ging er echt voor. Je ging er voor. Zie, dat is Do. Do is zo strijdlustig. Bam. Echt love it. Ja? Ja, je mag de puzzel maken. Ja. Je mag de wijn op drinken. Je mag de puzzel maken. Yes. Maar Brett, als ze dus zeggen van, nou, 2019 willen we je graag hebben voor expeditie, dan zeg jij? Ja. Maar weet je wat het kutte is? Oh ja, dat komt meteen ja maar. Ja, maar. Daar had jij ook problemen mee. Toen jij je auditie had gedaan, had jij heel veel reacties over... Ja, maar zij is van stuk tegen. Nee, maar dan doe je mee als BN'er. Toch? Ja, heel veel. Vond ik niet super kut? Ja, maar echt, het ging maar door. En nu nog steeds hoor, dat mensen... berichten zien. Jij bent toch die meid van stuk TV? Was dat met Lola Lotta? Ja. Vandaar. Mensen weten al wie ik ben. Sommigen. In de jeugd. Dus ik ben net te klein voor... Je zit er precies tussenin. Ja, dus. Tussen de BN'ers. Ik ben er gewoon niet bekend genoeg voor. Maar ik ben ook weer net te bekend voor onbekend. Nou ja, weet je, ik ken ook heel veel van die BN'ers niet, dus dat scheelt. Ja, dat is waar. Maar ja, dan moet je echt iets bereikt hebben, als in... Ja, oké. Okay. Je moet, oh ja, je presenteert dit. Of je moet presenteren. Ik heb gewoon een piep in mijn oren. Wanden geluiden. Wat nou mooi Instagram meisje. Meisje. Het is gewoon hard. Oh my god. En ik dacht dat jij erg was, hè? Deze meid. Nee. Sorry kijkers. Schijk er gelijk meer wijn bij. Jezus, jongens, heb je de man een oorontsteking nu? Ja, echt hè? Jongens, niks 18 hè? Wij zijn allemaal boven de 18 jaar. Behalve Do net. Nee, gewoon. Do is 22. Ik ben 22. Ik ben 23. En Laurie is oma. En dan doe je alsof ik jong ben, of wat? Ja. Cheers, jongens. Op 2019 de meeste kutte plannen die we hebben. Wat is het idee? Wat willen we gaan doen in 2019? Ik zou echt wel heel graag iets meer met tv gaan doen. En daarnaast mijn studie wel afronden. Na afronden. Nee, maar 3 jaar. Verder komen we in mijn studie in ieder geval mijn eerste jaar halen. En misschien wel de liefde vinden. Let's get sentimental. Yes. Yes, somebody found love already in 2018. I did. Op het nippertje. And she's pregnant. Ook dat nog. Oh shit. Waarom zit je aan de wijn? Mag niet, hè? Het is appelsap. Echt al die drie video's die we gemaakt hebben. Laurie is zwanger. Alle gave reviews. Ja. Nee, maar oké, 2019. Jij gaat je studie afronden. Ik wil ook liefde vinden. En liefde vinden. Daar wil ik graag echt voor. Goed, ja. Wanneer ben je uit de kast gekomen? Ik wist het al toen ik 19 was. Ja. Maar het is best laat. Ik was er nooit mee bezig. Nee? Totaal niet. En ik heb best wel een goede omgeving. Ik ben opgegroeid tussen alle homo's en weet ik veel wat. En lesbiennes en biseksuelen. Maar ik heb nooit... En ja, bij Friday Nights al helemaal. De helft van de mensen is allemaal gay. Dus... Driekwart. Maar ik kan nog steeds... Mijn mindset is wel dat ik nog steeds denk van... You never know what happens in life. Nee, maar dat is... Je moet inderdaad verliefd worden op een persoon. Ja. Dat vind ik ook wel. Weet je al? Dus inderdaad, tegenwoordig is niet per se een hetero een... Een gay of iets, weet je, je moet toch verliefd worden op een persoon. Ja. En als dat voor jou een vrouw is die voor je zorgt of jou aanspreekt, of dat nou een man is, het maakt allemaal niet uit. Als jij met die persoon samen wilt zijn, moet je het ook. Ik zeg het altijd, je hebt rode kool en groene kool. En als je toch moest kiezen, ga je toch altijd voor de rode kool. Maar wie zegt dat je groene kool niet lekker vindt? Het is altijd kool. Het is allebei kool. Ja, gewoon because kool. We're all people. Piepkool. Dit. Zo kut. Nee, maar dat vind ik wel heel mooi. Ja. Ja. Zou jij op een vrouw kunnen vallen? Persoonlijk denk ik van niet. Heb je met een meisje gezoend ooit? Ja. Cute. Jij ook, hè? Zeker. Wel vaker ik met ook. Een meisje gezoend. Ik denk dat ik ook vaker met een meisje gezoend heb dan met een jongen. Maar op een of andere manier, er is niet... Ik heb denk ik echt wel iets nodig waar ik me veilig bij voel en beschermder voel. En dat vaak groter en mannelijker is voor mij. Ja. En dat komt omdat ik zelf best wel... Voor je gezorgd worden. Ja, en ik heb het gevoel, want ik ben best wel een sterke, zelfstandige vrouw. En ik heb zoiets van, ja, ik moet iets hebben. Ben je dan hebben. Ook dominant in een relatie of minder dominant? Dat durf ik eigenlijk helemaal niet te zeggen, want... Dominant? Oeh, nee, dat is...
Ik ben redelijk dominant, maar ik weet niet of ik dominant ben in een relatie. Want ik heb pas één relatie echt gehad. Ja, ik heb nog een relatie gehad ook. Ik denk juist omdat je in het dagelijks leven dominant bent, dat je in een relatie... Minder dominant. Ja, ja. Dat je voor je gezorgd wil worden. Ja, dat is stiekem wel, dat wil ik ook wel. Ik denk dat iedere vrouw dat wel wil. Ik heb bijvoorbeeld heel erg dat ik het heel erg leuk vind. Als iemand dominant is, vind ik het niet erg. Ik ben een beetje die wisselwerking van, oh ja, dit en dit. Maar ik vind het ook heel leuk om een soort van iemands dominantie op de proef te stellen. Oh ja. Dat ik heb een spelletje. Maar dat, ik hou ook van spelletjes. Net als met daten. Ik vind het echt heel saai als ik al merk dat iemand mij leuk vindt. Dan denk ik, oh, laat maar. Boring. Ja, maar dat vind ik ook. Dat vind ik oprecht ook. Ik moet ervoor werken. Uh-huh. En dat is gewoon heel belangrijk. En als iemand dat doorheeft en precies het spelletje goed speelt, dan werkt het. Maar ik heb ook altijd wel dat als ik merk dat ik te veel moet werken, dan denk ik, laat maar zitten. Maar dat is maar precies, moet het, precies zo inderdaad. Maar er moet dominant. Jij bent dominant in de relatie? Ik ben... Kut, wacht. Ik kan niet zo goed door mijn tafel zitten. Even met de bank. Kom. Feng Shui. Feng Shui. Ik ben wel dominant in een relatie, maar ik wil wel gedomineerd worden ook. Precies wat Donut zei. Ik wil wel dat iemand tegen mij zegt, Laura, hou nu je bek dicht. Ja. Ik heb ook heel veel vriendjes gehad of scharrels die dat niet durfden alleen te zeggen. Alleen maar dat ik echt, sla me met een zweep. Ik vind het ook heel, ik vind het heel grappig, een vriend van mij die een vriend heeft. Als je dan een relatie zou hebben met een man of met een vrouw. Stel je bent gehad op vrouwen of dat op mannen. Lesbisch of homoseksueel of biseksueel. Dat je dan, ben je dan de persoon die de arm om iemand doet? Of ben je de persoon die het graag om jezelf in je heen hebt? Ja, maar dus, dat is dus wat ik ook heel vaak zie. Dat er in een gay relatie altijd een mannelijke en een vrouwelijke persoon is. Bijna altijd. Ben ik het wel mee eens. Ja. Moet je eigenlijk niet de termen mannelijk vrouwelijk gebruiken. Ja, oké, maar wel dominant, denk ik wel meer. Dominant en minder dominant. In ieder geval dat je toch wel die wisselwerking ziet die je in, zou ik zeggen, in een, wat ze zeggen, hetero relatie... Dat zie je standaard. Ja, maar moet je het dan vergelijken met een hetero-relatie? Ja. Ik snap wat je bedoelt. En je hebt ik vaak, ook wat vaak je bedoelt, komt het wel voor dat het inderdaad toch een beetje dit is en dit. Maar het is ook heel vaak dat het hetzelfde is. Ja? Oké. Ik ken ook wel een relatie dat het echt bijna precies hetzelfde is. Wat ik in mijn oudere relatie heb gehad, is dat het bijvoorbeeld de man ook graag gespoend wil worden soms. Ja, weet oh, je, soms, ja, maar soms is dat inderdaad... Gooi het een kleine spoen. Ik wil de kleine zijn. Maar ik kan ook toch... Stiekem is het... voor die ander ook wel eens fijn als jij de grootste spoon bent. Om beschermd te voelen. Maar dat moet je ook wel een keer doen. Weet je, je kunt niet altijd de kleine spoon zijn. Jij moet ook een keer de grote zijn. Juist. Toch? Diep. Ja. Wauw. Mijn hart wordt ook steeds hoger, zie je dat? Oh my god, wacht even. Ik wil even wat proberen nu. Ik ga stuk! Waarom laat je niet staan? Oh mijn god. Heb je hem nu los? Ja. Nee, ja. Maar dat kan nu wijn schenken. Nee. Dus, ja jongens, hartstikke bedankt voor het kijken. Jezus Christus, wil je mijn hersenschudding geven? Oké. Dankjewel voor het kijken. Jongens, abonneer op Dominique, abonneer op Laurie. We hebben op Laurie's kanaal een video gefilmd. Twee video's zelfs. Eentje met haar, eentje met mij, maar ik kom overal voorbij. Abonneer, like, reageer. En een vraag die ze moeten beantwoorden is... Zou jij ooit meedoen met Expeditie Robinson? Zou je het kunnen? Zou je het kunnen? Laat het weten in de comments. En dan zeg ik tot de volgende keer. Later. Doei.